Lieve Gijs, afgelopen mei hadden we 5 jaar verkering, waarvan we nu 16 maanden verloofd zijn. Wat ben ik ongelooflijk trots dat ik jouw vrouw mag worden. Ik weet nog goed hoe wij 5 jaar geleden om elkaar heen draaiden op de bedrijfsfeestjes van SAE. Af en toe eens zoen, maar dan waren we de dag erna gewoon weer collega's. Totdat we allebei op zondag 15 april 2018 op straten waren. Jij was al lekker aan het feesten, want PSV was net kampioen geworden. Je hebt mij of ik ook gezellig kan feesten. Ook al geef ik niks om voetbal, daar kon ik natuurlijk geen nee tegen zeggen. Hop, de treinen en naar Eindhoven. We hebben de hele avond samen staan feesten. Waarbij we er toch wel achter kwamen dat we elkaar heel leuk vonden. Lieve Gijs, ik zal je beloven om altijd mezelf te blijven en die lieve en leuke vrouw voor je te zijn. Er alles aan te doen om jou gelukkig te maken. Altijd van je blijven houden in goede, maar ook in minder goede tijden. En voor je te zijn en te steunen in alles wat je doet. Ik kijk enorm uit naar onze mooie toekomst samen. Want jij en ik horen altijd samen. Lieve Gijs, deze mooie dag zullen wij nooit vergeten. Ik hou van jou. Lieve Tetske, hier staan we al samen. Wie had dat gedacht toen wij zo'n 6-7 jaar geleden elkaar leerden kennen? Je trok direct mijn interesse. Maar voordat toch echt die ene vonk echt oversloeg, waren we alweer zo'n 1,5-2 jaar verder. 15 april 2018. De dag waarop in Nederland veel belangrijke gebeurtenissen waren. Dit was de dag dat PSV landskampioen werd door Ajax in eigen huis met maar liefst 3-0 te verslaan. Maar vooral de dag waarop wij verliefd werden op elkaar. Ik beloof dat ik alles zal doen om samen gelukkig te zijn. Dat ik je zal steunen om al je doelen en dromen te bereiken. Dat ik er altijd voor je zal zijn, als het goed gaat, maar ook als het even tegen zit. En dat ik altijd je schaaltjeschip bij je zal vullen als die weer eens leeg is. Lieve Tetske, wat ben ik ontzettend blij dat ik zo'n super vrouw als jij aan mijn zijde heb. Daarom ben ik o zo trots dat jij na vandaag niet alleen mijn maatje, mijn beste vriend, mijn geliefde, maar ook niet eens mijn vrouw bent. Ik kijk erg uit naar onze toekomst samen. Ik hou van jou. Choose, don't wanna go back to who I was before.